Wat zijn de pagina's die standaard openstaan op de webbrowser van je telefoon? Die mooi. Dit is een hele leuke. Omdat dit, als je me het een jaar geleden zou vragen, is het antwoord dat ik nu zou geven, zou niet voorkomen. Chess.com. Ik ben begonnen met schaken en ik heb mijn dochter erin meegenomen. Dus mijn dochter schaakt af en toe ook met me mee. Ze is 5, dus ik verheb. is goed. Dus dat staat standaard open. Als ik even 5 tot 10, nou eigenlijk 10 minuten vrij heb, dan ga ik gewoon even een potje schaken. E2, E4. Ja. Open en set. Heel leuk, Ja, heel leuk. Dus dat is echt door COVID ontstaan. En men onderschat hoe schaken is gegroeid door COVID. Omdat het iets is, een sport, als ik het denksport mag noemen. Wat natuurlijk, doordat iedereen thuis was, is de belangstelling gaan groeien. Er zijn heel veel bekende online YouTubers en Twitch-streamers die vervolgens schaaktoernooien zijn gaan doen. En schaken was natuurlijk iets wat je wel op afstand kon doen. De meeste evenementen zijn stopgezet. Precies. En toen heeft de grootmacht, Magnus Carlsen, dat is nu al bijna 10 jaar de beste schaker van de wereld. En is een van de grootste denkers, als je een ontzettend begaafde man is dat. En hij heeft toen een toernooi georganiseerd met bijna 1 miljoen aan prijzengeld. En toen is mij ook wel van, oh wacht even, online schaaktoernooi met honderden duizenden aan prijzengeld. Hij heeft natuurlijk zelf zijn eigen toernooi gewonnen, dat wel. Maar hij is nu al volgens mij 5 jaar bijna. Maar het stimuleert enorm. Maar het is natuurlijk wel iets waarvan we denken van, hé, dat is wel interessant. En ik ben altijd een dammer geweest. Dus voor mij is het een gigantische uitdaging om nu naar schaken toe te gaan. Omdat er komen zoveel dimensies bij kijken die ik niet kende. Wat ik op de computer vaak ga, heel vaak, is die website met weerbericht, Windy. Windy. Ja toch, dan kan je zien de weerstoestanden, je kan inzoomen, zie je ook het Suriname heel, de straatnamen kun je dan van Paramaribo zien, dat kun je soms ook. Maar dan zie je ook die orkanen. Ik had Starnews verwacht. Ja, te veel. Dat is al genoeg, weet je. Nee, maar dit, naast dat, nieuwsites, is dit echt maar weer de volg hoe de orkanen zich ontwikkelen van dag op dag, hoe die regenvelden hier aankomen, hoe de droogteperiode. Daar heb ik altijd van gehouden, dus dit is voor mij. Maar dan vraag ik me stiekem wel af om het toch te vertalen. Welk boek, 30 jaar geleden, welk boek was het dichtst bij uw nachtkastje? Dat is dat boek van Sagan heet hij, Carl Sagan geloof ik. Hij had op de televisie een serie over ruimte en heelal en kosmos. Ja, en toen werd het boek verkocht bij boekhandel Winans aan de overkant van Slaashof, dat is allemaal verbrand toen. Bajaboek, dat heb ik echt nog steeds, zit ik erin te bladeren. Alles is 30, 40 jaar oud, joh. Die foto's, de manier hoe het is gebracht, die ruimte om ons heen, die enorme leegte, maar toch vol met mysteries en nou, dat heeft me altijd geboeid inderdaad. Ja. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.